In de tuinbouw is veel repeterend werk. Ideaal dus om dit te automatiseren. Bij Bosman van Zaal produceren we dit soort geautomatiseerde installaties. Een van die machines is de bovenloopstapelaar, die plantdragers door de kassen transporteert. De productie hiervan vindt plaats in deze moderne fabriek in Alsmeer. We nemen jullie mee hoe we deze machine gaan fabriceren. Het frame van onze bovenloopstapelaar begint met dit soort profielen. Die wordt op onze buislaser verder verwerkt. Onze lasersnijder is niet zomaar een lasersnijder. Deze lasersnijder maakt het mogelijk om geavanceerde vormen uit een buis te snijden. Daarmee kunnen we pen-gatverbindingen maken, waardoor we geen rolmaat meer nodig hebben in de verdere fabriek. Voor de productie van onze containerborg draaiunit is dit de eerste productiestap op ons bewerkingscentrum. Nou, Paul, draai maar. We hebben dus net dit lagerhuis gemaakt. Daar hoort een frictieas in. En die maken we hier op onze draaibank. Dit is onze eerste stap in het plaatwerk. Onze lasersnijmachine met een geautomatiseerd magazijn. Wat je hier ziet is dat het programma geautomatiseerd genest heeft. Waarbij het programma zoekt naar zo min mogelijk snijverlies. Dan komen we hier bij onze moderne kantbank. Daar maken we van plaatgesneden materiaal een gezet onderdeel van de bovenloopstapelaar. Dat doen we vanuit een tekenpakket wat eerst door deze computer gecontroleerd wordt of het ook maakbaar is. En daarna wordt het ingelezen en gezet. Dit is onze robotkantbank die zo'n 20.000 artikelen per week produceert. Na het lassen gaat het frame naar de poedercoater en komt het op deze manier terug om het verder te assembleren. De laatste assemblagestappen worden nu uitgevoerd. Hier wordt de borgunit in het frame geplaatst. En natuurlijk wordt elke machine uitvoerig getest voordat die op transport gaat naar onze klant. Uiteindelijk draait het maar om één ding bij Bosman van Zaal. Een voorspelbaar productieproces gericht op de groei van onze klant.